Hela guys is Nigel Gulai, die is ook wel bekend als Nigel B. En de reden van die video is dat ik wil eigenlijk eerst ervaring geven van die mixtape. En ik wil eigenlijk ook die journey van die video man. Zo kom leef een beetje samen met mij. We beginnen rap. So ik actually beginnen rap in 2008, nee, dat is like toen ik bij werkwinkel was dat jaar, nee. En zo toen maar net voor geschreven en ik heb gezegd, oké, wacht. Ik heb nou, ik heb het dingen in mijn leven wat ik eigenlijk wil doen, iets waar ik lief was. So ik heb rap gevat als een liefde voor mij. En ja, daar dingen beginnen 2008. Grootste performer, moet definitief ruimte van onze business, want ik denk dat het enige local artist van die gebied van tussen Eindhoven en al die klein dorpjes, dus enige heeft onze droom om aan te gaan naar een groter stadsstuk. Na die mixtape was maar dan wil ik werken, dan wil ik een mixtape erop, waarom dan wil ik een album erop. Okay, so album is na de mixtape. Die mixtape was bij Hills is iets van alles wat ik ingooi zo. Ik wil allemaal net die gevoel geven dat hier is voor allemaal iets in die ding man. Tot bij Rastas, tot bij dood, tot bij actie, tot bij love muziek, tot bij hardcore gaan ik zo. Ik vat eigenlijk die hele journey, die hele mixtape, zo die mixtape is voor allemaal zo. Ik wil niet wat voor die ouderdom, so ik wil allemaal iets hier van 12 jaar tot bij 40 of tot bij wherever ook al man. So die mixtape is eigenlijk voor allemaal. Ik zal samen man geweest, die heel bekend als nieuwsverslag. Nanti ko kita tambaya uso weer sabi man ka walking ka ladies mat may si melipat ako sa Mayro was also om na uso weer en take op en dan het ook op steeds gedeeld samen met B Jumel B sem jong man alle man so eigenlijk ik wil er 12 nummers geven, maar als ik nog energie ga horen te mij, dan maak ik het er 15 of tot waar ik kan, maar ik wil eigenlijk er muziek geven om naar lang te luisteren. First number moet wees, ik weet eigenlijk dat ik niet, maar oké, als ik nog moet kies, dan zal ik kiezen voor liefgeven. Liefgeven en dan is het zoenkies en dan is het nog oké, als bij je numbers, maar oké, daar is niet mijn favorite. We beginnen, ik heb actually zo gemaakt en ik vond ze namen die dan in dagen door elkaar weer krijgen. Yandagas ons elkaar weer krijgen. Dat is een song voor een meisje over het ingegaan, zo onder elkaar gelost en ik heb een song gemaakt en ik denk ik heb het toen weer gedaan, so ik heb het op die album, ik heb het op die mixtape gezet, zo hij is dat op één dag als we elkaar weer krijgen. En dan zit ook die song wat ik heb toen weer, wat ik weer geremake voor die ding. Dan zit Annie in zijn naam zijn. Dan laat ik als man, want zij maakt mij dag, dat is een lieve jaar, want dat is een lieve jaar, een lieve jaar. En ik heb een paar van die song wat is al gemaakt, dat ik samen met Crazy Eriks gemaakt heb voor twee van huis op die Crazy Eriks was een span dat begonnen in 2012, ons was
Want dit al een span gehad, nee, van 2009 af, nee. Maar dat was niet zo goed van en Crazy Erics toen kwam eigenlijk een Brahmin naam op Crazy Erics en dat is waar die span begon, Crazy Erics, maar ja. Want het actually een datum moet krijgen, want het aan die weekend heb ik een datum moet krijgen voor die nacht van die dorp van die dingen, van die liefde, dus die 8e maart, dus op mijn verjaardag. So ik denk dus baie speciaal voor mij. Zij kan voor mij ook krijgen, Nigel B. Goliath op Facebook en dan kan je met page, je kan met page van like en van alles wat ik nou mee bezig is gebeurt actually op die page, Nigel B. En je kan me krijgen op Gmail, Nigel Goliath 007 @gmail.com en dan kan je me krijgen op WhatsApp. Mijn nummer 060 488 5520. Dat is een optie moet definitely die workload. Dat is gewoon Sam Smith. Sam Smith. Ja, ik vind Mario onze muziek en hij is zeker de reden voor die mixtape ook, want hij always heeft voor mij iets anders. Hij dan moet ook niet. Klop aan het deel, al maak je niet op, klop staan aan zo. Moet ook geen, dat is wat ik wil doen. Dat is eigenlijk wat je moet doen, staan bij die klop aan elkaar, klop naast elkaar. Iemand kan goed maken en dat is het heel belangrijk. Je naast een shout-outs misschien? Shout-out voor mijn meisje. Zij zijn ook bedankt voor heel ze lijken altijd net maak klaar en zo aan. En dan heb ik die broer die biologie begrijpen. Dan deed dat big thumbs up. En mijn barbecue, Nelly Goliath, die beest ik nog. Maar zij is ook als je in die studio komt, als je altijd aan die mic zit draait en zo en big shout-out voor haar. Ja, nou is voor alle die komen shout-out en voor die heel belangrijkste. En die man van boord, ons keneren gaan zo naar Rijman niet. Als hij wat televisie, ons keneren zo naar Rijman gaan niet voor. Big shout-out voor ons en peace out. Smooth,